Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is woensdag 6 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Wateroverlast in Zuid-Suriname. Situatie zorgelijk, maar nog geen evacuaties nodig. In het zuiden van Suriname zijn meerdere dorpen getroffen door wateroverlast, maar volgens het Nationaal Coördinatiecentrum voor Rampenbeheersing is de situatie vooralsnog onder controle. Coördinator Jerry Sleengaard geeft aan dat er op dit moment geen sprake is van evacuaties. We hopen dat het ook niet zo ver komt, aldus Sleengaard. Volgens hem schommelt het waterpeil afhankelijk van de hoeveelheid regen. Vorige week steeg het water, maar daarna zakte het weer. Het NCCR volgt samen met de districtcommissarissen de ontwikkelingen op de voet. Mocht de situatie structureel verslechteren, dan zal het centrum ingrijpen. Ondertussen heeft de Vereniging van Inheemse Dorpshoofden in Suriname alarm geslagen over de situatie in het dorp Pere Itepu en omliggende gebieden. Minister Monerat ontkent kwade opzet in kwestie Saya. Minister Harish Monerat van Justitie en Politie heeft ontkend dat er sprake is van kwade opzet of onjuiste besluitvorming in de zaak rond Saya. De Boeiensman benadrukte tegenover journalisten dat hij binnen de geldende regels heeft gehandeld. Ik heb geen enkel kwaad opgezet of een verkeerde beslissing genomen, stelde hij na de benoeming van 215 recruten tot buitengewoon agent van politie aan de politieacademie. Volgens Monerat heeft het parlement aangegeven dat de betreffende persoon niet als adviseur in de zin van de wet mocht optreden. Hij gaf aan dat dit standpunt is gerespecteerd en uitgevoerd. Tegelijk erkende de minister dat de kwestie tot maatschappelijke discussie heeft geleid. KPS: 2 illegale goudzoekers omgekomen na val in mijngebied Sijin. Bij een incident in de Royal Hill Mine in het concessiegebied van Sijin zijn 2 illegale goudzoekers om het leven gekomen. Het gaat om RK en SD, die samen met 8 anderen op zondag 3 mei betrokken waren bij illegale goudwinningsactiviteiten. Volgens het KPS is uit onderzoek gebleken dat er geen sprake is van schotverwondingen. De mannen zouden tijdens het verjagen uit de mijn van een hoogte zijn gevallen, waarbij zij ernstig verwondingen opliepen. RK overleed ter plaatse, terwijl SD tijdens transport per ambulance naar de spoedeisende hulp van het academische ziekenhuis Paramaribo aan zijn verwondingen bezweek. In opdracht van het Openbaar Ministerie werden de lichamen in beslag genomen voor obductie. Inmiddels zijn deze overgedragen aan de nabestaanden. Wisselvallig dag met kans op onweersbuien later op de dag. Het weer laat vandaag een afwisselend beeld zien, waarbij rustige momenten met zon worden afgewisseld door toenemende bewolking en buien in de loop van de dag. De ochtend verloopt op de meeste plekken vrij kalm. Er is ruimte voor zonneschijn, al trekken er ook enkele wolkenvelden voorbij. Naarmate de uren verstrijken, neemt de bewolking toe en ontstaan er verspreid over het land regenbuien. Plaatselijk kunnen deze buien gepaard gaan met onweer en korte maar hevige neerslag. Vooral in het binnenland en in het oosten van het land is de kans op intensievere buien het grootst, met name in de middag en vroege avond. Langs de kust blijft het weerbeeld wat stabieler met een mix van zon en wolken en een kleinere kans op langdurige regen. De regering zet in op grootschalig woningbouwprogramma met steun voor lagere inkomens. De regering heeft aannemers en architecten bijgepraat over een omvangrijk nationaal huisvestingsprogramma, waarbij betaalbaar wonen centraal staat en de eerste stappen richting uitvoering inmiddels zijn ingezet. Tijdens een informatiebijeenkomst op dinsdag 5 mei, gehouden bij het ministerie van Financiën en Planning, gaf het directoraat Bouw en Stedenbouwkundige Werken van het ministerie van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening een uitgebreide toelichting op de plannen. Daarbij werd ook ingegaan op de rol van de bouwsector in de verdere uitwerking van het programma. President Jennifer Simons benadrukte dat het project een sterk sociaal karakter heeft.
De overheid zal een aanzienlijk deel van de kosten dragen, met name voor de aanleg van basisinfrastructuur zoals wegen, afwatering en nutsvoorziening. Guyana weigert Chinese visserijvergunning en benadrukt bescherming van de sector. De Guyanese autoriteiten hebben een vergunningaanvraag van het Chinese bedrijf Grand East Seafood Inc. afgewezen, waarmee opnieuw de gevoeligheid rond de buitenlandse visserijactiviteiten in de regio wordt onderstreept. De minister van Landbouw, Zulfikar Mustafa, bevestigde maandag dat de visserijafdeling geen toestemming heeft verleend voor het exploiteren van 6 vissersschepen. Hij maakte daarbij duidelijk dat er momenteel geen gesprekken gaande zijn om dit besluit te herzien. Grand East Seafood, een dochteronderneming van Hongdong Fisheries, is sinds juli 2018 actief in Guyana met een visverwerkingsfaciliteit. Het bedrijf investeerde ongeveer $20 miljoen in moderne infrastructuur met een aanzienlijke verwerkingscapaciteit.